Camera loopt. Op 24 mei 2017 vond er hier in Brussel een betoging plaats tegen de komst en de aanwezigheid van de 45e president van de Verenigde Staten, Donald Trump. De betoging ging niet enkel over Donald Trump, maar ook over zijn beleid, zijn seksistische uitspraken, zijn anti-immigratiebeleid, zijn islamofoob beleid. En wij zijn hier vandaag komen kijken, we hebben met betogers gesproken, we hebben ze geïnterviewd, we hebben een beeld gemaakt van de betoging, maar we zijn uiteindelijk ons oor te gaan leggen bij PSL en onze vinger aan de pols gelegd bij LSP. En we zijn gaan kijken hoe die organisatie werkt en welke rol zij spelen hier op deze betoging. Ik nodig jullie uit, zullen we eens gaan kijken. Ik ben Michael van de Actief Linkse Studenten, de campagne die onder andere een campagne heeft gevoerd voor deze betoging vandaag. Oké, en waarom komen we betoging terug? Ik denk dat het ten eerste belangrijk is als een solidariteitsbetoging tegen de betogingen in de Verenigde Staten, met de enorme woede die er in de Verenigde Staten is omwille van zijn presidentschap. Maar anderzijds ook een betoging om te zeggen van kijk, Trumpisme en rechtspopulisme blijft niet beperkt tot de Verenigde Staten, maar ook in Europa en in België zelf hebben eigenlijk de Trumpisten, zoals onder andere Theo Franken als hoofdvoorbeeld daarvan, die eigenlijk zijn beleid op een andere manier doorvoeren. Aujourd'hui, je manifeste contre Trump, qui est une figure ouvertement sexiste, raciste et homophobe, et qui a une politique clairement en faveur des ultra-riches, des multinationales, et qui va en fait aller attaquer point par point tous les acquis sociaux, que ce soit les acquis des travailleurs, les acquis des femmes, les acquis des LGBT, mais aussi les acquis des jeunes et des étudiants. Hallo, ik ben Mai van de Actief Linkse Scholieren en een actief Rosalid. Ik ben vooral actief in het jongerenwerk, campagnes voeren naar de scholen, massaal scholieren mee te trekken in de politieke strijd en de strijd tegen Trump. Ik ben Kobe, Notre message était clair, nous sommes contre la politique de Trump, une politique néolibérale, ces messages sexistes, racistes et homophobes, mais c'était aussi en fait l'occasion pour nous de faire barrage à tous les politicards et les politicardes qui sont d'ores et déjà tentés de reproduire la même politique ici en Belgique. Ik ben Jarmo van Regemop, ik ben leraar Engels en Nederlands op het Koninklijk Atheneum van Berchem, het gemeenschapsonderwijs. En ik ben ondertussen ook al 12 jaar actief als lid van de Linkse Socialistische Partij. En sinds ik werk al een 5-tal jaar ook als lid van mijn vakbond als onderwijs. Dat is mijn politiek engagement en mijn job. Dus dat is meer. Super. Nu, zoals ik zei, het was kei mooi weer vandaag. Met veel mensen van denken, ik ga naar een terrasje doen, of ik ga naar het zwemmen, of ik ga naar de zee. Maar wij zijn vandaag komen betogen. Ja. We zijn niet dom van ons, waarom zijn wij komen betogen? Nee, dat is niet dom, want dat zouden we ook gedaan hebben als het bijvoorbeeld heel slecht weer was geweest. Omdat we wel weten dat de reden waarom we komen betogen is niet omdat we van deze dag iets leuks willen maken, of omdat we daar iets voor ons persoonlijke plezier in zijn. Maar we zijn hier omdat we een duidelijk standpunt willen maken als Trump de NAVO komt opzoeken. Trump die de verpersoonlijking is van het systeem dat mensen onderdrukt. Verpersoonlijking van het systeem dat de oorzaak is van seksisme, racisme en dergelijke maatschappelijke problemen in onze samenleving. Dat het niet past om een terrasje te gaan doen. Dat we beter hier staan, dat we beter hier ons ongenoegen te kennen geven. Maar tegelijkertijd ook hier zijn, dat we weten dat hier heel veel mensen gaan zijn die zich daartegen verzetten, daar een heel direct probleem mee hebben. En dat we onder die mensen willen bouwen een sterk alternatief, een sterk verzet, een eengemaakt verzet tegen Trump en alles wat het is. Je suis... On coupe. Bonjour. Pas de problème. À la caméra ou à toi? C'est toi qui vas poser les questions? Ok, voilà. Ok. Bonjour, mais moi c'est Pablo. Je suis bruxellois et sapeur-pompier dans la ville. Contre sa politique anti-guerre, ça c'est la première chose. Trump il est ici pour développer l'OTAN. Nous on est absolument contraire à cela. Ensuite aussi, donc ça c'est au niveau international, mais on a nos propres Trump ici en Belgique. Je pense par exemple à notre ministre Theo Franken et on veut aussi s'opposer à sa politique et à la politique des apprentis Trump en Belgique.
Par exemple, sur la question de l'immigration, il s'oppose à l'arrivée de réfugiés dans nos pays, que ce soit avec le mur. Donc on a le mur au Mexique ou encore le Muslim ban donc aux États-Unis, mais ici en Belgique, la politique de Franken, elle est exactement la même. On a une politique extrêmement islamophobe où il va attaquer et stigmatiser différentes communautés. Erik Bijl, ik werk voor LSP, ik zit daar in tijd van Bestuur. En LSP neemt deel aan de mobilisatie, ik zit ook in de coördinatiecomité. Dus in die functie, als Trump naar boven komt en als dat de mainstream politiek ook in Europa, en er zijn er wel een paar kandidaten om de Trump ter plaatse te spelen, dan kunnen we ons wel aan een situatie verwachten dat voor immigranten wordt dat een open jacht. Voor veel van de werknemers wordt dat tot alle vernietiging van alle arbeidscondities en dergelijke meer. Er wordt er nog veel immenser daarvoor, nog veel immenser overdracht van arm naar rijk. En dus er zijn wel veel mensen die er best een keer een goede dag voor over hebben. Het is natuurlijk wel altijd plezant om te betonen hoe je slecht wezen. Évidemment, il y a déjà eu des situations où la manifestation a effectivement pu bloquer un sommet, pu bloquer un meeting ou quoi, mais je pense que c'est pas tellement ça le but à rechercher. On ne fait pas une manif pour faire la manif, comme je disais tantôt, on fait une manif pour construire un mouvement, mais aussi pour montrer que le terrain il n'est pas libre, que nous on n'est pas d'accord avec Donald Trump, que les gens comme Donald Trump ne puissent pas se dire tout le monde s'en fout, nous on va continuer notre politique. C'est comme quand on fait une manifestation antifasciste. Est-ce que la manifestation antifasciste va faire tomber le fascisme? Non, mais on est là pour montrer que nous on a une alternative politique à proposer et que non, le terrain n'est pas libre, vous ne pouvez pas faire tout ce que vous voulez, on sera là pour montrer une résistance. We don't need no bloody war. Organize and demonstrate. We don't need no bloody war. Echte actie te komen. En vooral bestaat er ook uit hoe er ontstaat en Trump echt breder trekken naar andere problemen in de maatschappij en ons alternatief met LSP Om de strijd verder door te trekken, het stopt hier niet met de strijd tegen het hele systeem is een systeem waarin alles draait rond de winst en de consequente haat en verdeeldheid geleefd waar Trump absoluut niet van. Op straat komt alleen het alternatief en geen Clinton is geen alternatief, Macron in Frankrijk is geen alternatief. Dan moet een sociaal programma, degelijk sociale eis, dat moet dan niet gebeuren via het parlement, maar het gebeuren door op straat en door ons stem te laten horen. Eén betoging zelf zal niet direct iets veranderen. Maar het is wel een signaal, zowel naar Trump zelf als naar eigenlijk onze rechtse regering in België, die eigenlijk wel zien dat mensen zich willen mobiliseren en op straat komen tegen zoiets. En dat zorgt er wel elke keer voor dat er een dijk wordt opgewerkt tegen een asociale politiek. En dat ook kan betekenen dat er nadien een nieuwe betogingen kunnen plaatsvinden die groter en sterker worden. Solidarité avec les luttes du monde entier. Solidarité. C'est l'occasion pour les gens de sortir dans la rue. C'est l'occasion de montrer qu'il y a une résistance, qu'il y a une opposition. C'est l'occasion également pour les travailleurs, les travailleuses, les demandeurs d'emploi, les demandeuses d'emploi de se rencontrer et de lutter en fait pour les mêmes droits, pour lutter pour nos acquis sociaux, pour notre liberté ensemble. Mais c'est aussi une opportunité pour s'organiser, car nous n'avons pas 50 000 façons de nous rencontrer et une manifestation, c'est un moment clé, c'est un moment unique pour que les gens puissent se rencontrer et défendre leurs intérêts communs. Leurs intérêts communs, ce sont bien évidemment les intérêts des travailleurs et des travailleuses.
Het is duidelijk dat met die betoging gaat het er ook niet tegen. Maar wat dat er wel is met de betogingen in de Verenigde Staten, daar zitten ze mee serieus probleem. Het establishment heeft eigenlijk geen enkel probleem met Trump. Het establishment heeft een probleem met wat dat Trump zou kunnen veroorzaken. Welke reactie dat hij zou kunnen uitlokken. En voor de reactie in de Verenigde Staten is weten dat in Europa zijn komst een aanleiding is voor zo'n betoog enorm belangrijk. En dan hebben we ook nog een intern belangrijk. Want er zijn natuurlijk wel figuren die graag Trump zouden zijn. Ik denk bijvoorbeeld aan De Wever, of ik denk bijvoorbeeld aan onze staatssecretaris voor asielbeleid, die met alle plezier de nieuwe Trump zou willen zijn. Als hij weet dat hij een Trump hier in België al onmiddellijk met een oppositie gaat geconfronteerd worden, dan gaat hij een beetje voorzichtiger zijn in zijn Trump zijn, dan wanneer dat hij weet dat we hier maar met 2000 man zouden geweest zijn, dan zou hij al zeggen, er zit hier geld in die zaak, ik kan er hier iets uithalen. Nu gaat hij waarschijnlijk eerder wat gas terugnemen en zeggen, oké, als ik dat doe, dan ga ik ook wel een reactie teweeg krijgen. En dat gaat natuurlijk ook voor zijn regeringspartners een waarschuwing zijn van, ja, als je met die man in zee gaat, dan riskeer je wel een vrij brede reactie uit te lokken, die ook in jullie achterban een effect zal hebben. Dat is natuurlijk ook wel een gegeven die meespeelt. Dus in die zin denk ik wel dat iets uitmaakt, maar als je mij vraagt, morgen Trump zijn programma herzien omwille van onze betoging, dan ga ik het niet teleurstellen. Ja, ik denk dat het interessant is dat je zegt over die brief van de minister van Buitenlandse Zaken, want ik denk dat de minister van Buitenlandse Zaken eerder in het kamp van Trump zich bevindt dan in ons kamp. Ik denk dat we niet zaken kunnen veranderen door op die mensen of op dat soort van engagement te bouwen of te steunen. Dat is in het verleden ook al heel vaak gebleken. Ik denk dat de enige manier waarop we Trump kunnen stoppen en iets kunnen veranderen aan het beleid dat Trump vandaag doet, is door ons massaal te organiseren. Door middel van vakbonden die hier vandaag aanwezig zijn, jongerenorganisaties die hier vandaag aanwezig zijn, organisaties die organiseren tegen seksisme, die hier vandaag aanwezig zijn tegen racisme, al die specifieke groepen, dat die allemaal dezelfde bron hebben, dezelfde bron, dezelfde oorzaak waarom het bestaat. Dat is een economisch systeem dat mensen in staat stelt om mechanismes te om te doen, niet de mogelijkheid te geven om zelf een reële inspraak te hebben door het beleid dat vandaag te doen. En dat kunnen we alleen veranderen door ons te organiseren. Dus we mogen als vandaag hier gezien worden als een eindpunt. We komen hier niet onze boeken, en we komen natuurlijk wel over onze boeken over het feit dat Trump door onze regeringsleiders ontvangen wordt en loyaal behandeld wordt. Maar tegelijkertijd proberen we weer ook met de mensen die hier vandaag aanwezig zijn een alternatief aan te bouwen. Nieuwe vormen van politieke organisatie die in staat zullen zijn in tegenstelling tot de traditionele politiek, wel degelijk een politieke organisatie en een alternatief dat de meeste mensen aanspreken. Ook in Amerika zijn er eigenlijk heel brede protestbewegingen. Welke lessen kunnen wij vinden in Amerika en meer dan alle andere kijk maar naar Windsor, wat echt een extreem rechtse president was. Deze beweging van de straat zijn gekomen onder andere tegen de Vietnamoorlog. Dus zijn eruit gekomen en uiteindelijk was een van de meer linkse presidenten die er ooit is geweest. En ik denk wel dat dat mooi voorbeeld is dat door de strijd
différentes leçons qu'on peut avoir, je pense, des États-Unis, c'est peut-être, premièrement, on peut voir une remontée de différents mouvements qui sont assez intéressants. On a Black Lives Matter, on a le mouvement féministe aussi qui revient à l'avant-plan, pardon. On a le mouvement environnemental. Et ce qui est très intéressant, je trouve, aux États-Unis, c'est que ces mouvements, qui sont chacun très forts, ne sont pas séparés en fait. Ils ont tendance à s'unir et on voit aussi petit à petit le retour d'un mouvement syndical qui se développe aux États-Unis, notamment ici avec l'appel pour un 1er mai et pour des grèves aux États-Unis le jour du 1er mai, parce qu'au 1er mai aux États-Unis ce n'est pas congé, donc il y a eu un peu cela. Et je pense que c'est intéressant pour nous de voir vraiment comment tous ces mouvements arrivent à fonctionner ensemble et à s'unir en fait contre un ennemi commun. Ouais. Qu'effectivement, il faut regarder à l'international ce qui se passe, soit dans notre organisation, comme à Seattle par exemple, on a pu mener une lutte victorieuse, d'abord pour les $15 de l'heure. Je pense que c'est aussi une très bonne leçon de comment concilier un travail plus parlementaire avec un travail dans la rue. Nos élus ne sont pas là pour être élus, ils sont là pour renforcer le travail dans la rue, et le travail dans la rue est là pour renforcer le mouvement. Et c'est ça une des grandes leçons qu'on peut tirer de du travail de l'organisation Social Alternative aux États-Unis, mais aussi le fait qu'un mouvement, quand il y a un mouvement, il faut une organisation, il faut des gens qui puissent mener ce mouvement et qui puissent poser des bases politiques pour aussi construire entre le mouvement et continuer en fait la lutte, et que ça ne s'arrête pas et que ça ne s'essouffle pas juste après une seule manifestation. Wel, de politici die zijn natuurlijk opportunistisch genoeg en realistisch genoeg om in te zien dat Trump nu president is verkozen. Waarschijnlijk ook, er wordt een beetje gespeculeerd over het feit dat er zou kunnen afgezet worden. Ik geloof daar niet te veel in. Ik denk trouwens dat Trump al bijgedraaid is. Het verwijderen van... En wat dat Dirk zijn huis zou worden? Dus ik denk dat dat wel zijn effect zal hebben. In die zin vermoed ik dat ze wel realistisch genoeg zijn om te zeggen, nou ja, wij kunnen die niet gewoon weigeren. Ze zijn verplicht om daarmee te praten. Het is ook normaal dat ze verplicht zijn om daarmee te praten. Dat zegt vooral veel over die politici, over die verklaringen die ze vooraf afleggen, zonder eigenlijk daarover na te denken dat die mogelijkheid misschien zich wel zou kunnen realiseren. Dat dat hun woorden, weliswaar, in de praktijk zouden moeten opleggen en dat dat niet zal lukken. Eigenlijk zouden ze beter van de eerste keer eerlijk zijn en zeggen, ja, als ze verkozen is, zullen we wel moeten praten. Willen of niet. Tu es membre du PSL et des étudiants de gauche active. Quelle est notre position dans une manifestation? Quelles sont nos tâches? Je pense que notre tâche, elle est double. D'un côté, on doit politiser la manifestation, dire qu'on n'est pas juste là pour montrer notre désaccord envers Trump, on est aussi là pour montrer notre désaccord envers les politiques qui sont menées ici, l'hypocrisie même de nos propres politiciens à nous qui sont là aujourd'hui contre Trump, mais qui en fait sont en train d'appliquer les politiques qui plus tard vont permettre à des Trump ou des Weber ou des Geert Wilders en Hollande ou des Marine Le Pen d'arriver au pouvoir. Notre autre tâche évidemment c'est aussi de construire une organisation de lutte dans la rue avec les jeunes, avec les travailleurs, avec les étudiants, avec les chômeurs, pour pouvoir continuer ce combat et pas juste en fait aller de manif en manif, mais qu'entre chaque manif on puisse construire un mouvement et changer la société. Waar de mensen dagelijks mee geconfronteerd worden, seksisme, racisme, homofobie, en dat echt te koppelen aan de strijd voor een ander systeem, een nieuw alternatief, dat klopt ik niet. Ja, heel duidelijk, wel een slogan, politiek klopt, tonen dat we echt niet meer akkoord zijn met zoveel mogelijk mensen meekrijgen. En toen zelfs meer hebben we laten horen wie zijn wij, wat doen wij. En die verder meer trekken naar de volgende actie, naar de volgende campagne, naar de volgende
baisser encore le niveau de conscience parce qu'en fait aujourd'hui, comme on a pu le remarquer, il y a eu, je connais pas les chiffres, mais plus de 10 000 personnes qui sont sorties dans la rue pour dire pas non seulement non et stop à Trump, à sa personne, mais c'était une réaction contre tout ce que Trump incarne. Donc Trump il incarne vraiment tout ce qu'il y a de dégoûtant et de crapuleux et de nauséabond de ce système. Comme je l'ai dit, il est vraiment ce milliardaire, c'est un milliardaire qui a comme but aujourd'hui de mener des guerres dans le Moyen-Orient pour vraiment assurer une politique néolibérale. Donc il y a déjà une conscience, il y a déjà une sensibilité de la part des travailleurs et des travailleuses à ces questions-là. Mais nous, avec le Parti Socialiste de Lutte et à travers la campagne Rosa, nous avons comme objectif d'apporter une alternative, d'apporter un programme, d'apporter un projet pour que les gens puissent se dire il y a une alternative. Nous pouvons changer le système, nous pouvons prendre notre sort en main. Eerst en vooral, er zijn mensen die met ons akkoord zijn over bepaalde punten van ons programma, maar daarom niet noodzakelijk over ieder punt van ons programma. Dus mensen die bij Rosa zijn, die gaan een aantal punten uit ons programma wat betreft vrouwenrechten overnemen. Dat wil nog altijd niet zeggen dat zij daarom revolutionair socialist zouden zijn. Mensen bij actief linkse studenten, die gaan wel breder over de punten van ons programma akkoord gaan. Dat wil daarom nog niet zeggen dat ze voor hun leven al beslist hebben, dat is nog wat ik ga doen, maar militeren in mijn leven. Dus we daar een beetje open. Voornamelijk dat mensen eerst kunnen kennis maken, misschien gaan verder strijden en ook voor de partij toetreden, misschien zelfs helemaal niet. Maar het is belangrijk om rond ieder thema te blijven organiseren, want het is maar door op ieder thema terug te werken dat we ook de zware algemene aanvallen te passen. Alors premièrement, évidemment, il y a la question de mettre l'animation dans la manifestation, que ce soit une manifestation combative. C'est très bien que la manifestation ait un caractère festif, mais aussi qu'on mette de la politique et des slogans dans la manifestation. Je pense que ça c'est vraiment notre tâche et on le fait à travers notre animation de notre bloc, mais aussi il y a la question de réfléchir à comment mener une lutte plus large en Belgique contre Trump et les apprentis Trump belges, mais aussi voir qu'on n'est pas seulement, on mène pas seulement une lutte en Belgique, mais on mène une lutte partout dans le monde. Et à travers notre presse, à travers notre acte, je pense qu'on amène ces idées-là à la population. On montre notamment qu'on est présent aux États-Unis et que là aussi, il y a un mouvement contre Trump qui est important. Si tu peux expliquer aux gens quels slogans sont importants et pourquoi nous utilisons ces slogans. Je pense que c'est très important que nos slogans soient politiques et en fait servent à politiser l'action. C'est-à-dire qu'ils aillent toucher tout ce qu'il y a autour de Donald Trump. Évidemment, on aura des slogans contre Donald Trump lui-même, comme les slogans racist, sexist, anti-gay, Donald Trump cannot stay, qui vont attaquer directement cette personne ouvertement réactionnaire, mais aussi toute une série de slogans qui vont expliquer comment est-ce que Donald Trump est arrivé, comme par exemple derrière le racisme se cache le capital, la lutte antiraciste est internationale. C'est un slogan qui va mettre en avant comment est-ce que le capitalisme va créer le terreau sur lequel un Donald Trump peut se faire élire. On a utilisé pas mal de slogans. C'était des slogans en fait qui allaient qui touchaient les thèmes de l'antiracisme, de l'antisexisme, l'anti-homophobie, mais aussi des slogans contre la guerre, des slogans unir en fait la masse. Et je pense que en fait nos slogans ils répondent en fait à la situation actuelle. Et mon slogan préféré, j'ai réfléchi. Moi, en néerlandais ou en français? Moi j'aime bien celui-là j'aime bien un slogan en français, c'est Achter het seksisme schuilt het kapitaal.
de strijd tegen het seksisme et c'est international. Et après, il y a le même en français. Derrière, enfin, pour le racisme, derrière le racisme se cachent les capitales. La lutte antiraciste est internationale. En fait, je trouve que c'est des slogans qui sont vraiment géniaux parce que, surtout, ils touchent quoi. On voit comment les jeunes ils s'approprient ces slogans et ils les hurlent parce que aujourd'hui, le problème c'est qu'on sait que le racisme existe, on sait que le sexisme existe, naturellement, mais il n'y a pas ce lien, en tout cas, c'est pas évident pour les masses de faire ce lien avec le système. Quoi. Nous, avec ces slogans, on essaie de titiller les consciences, de dire le sexisme, le racisme et l'homophobie, si c'est encore présent aujourd'hui dans une société qui est quand même très avancée, c'est parce qu'il y a une raison. L'appareil politique est le nid du sexisme, et le nid du racisme, et le nid de l'homophobie. L'appareil politique véhicule ces messages de haine, ces messages de discrimination pour une raison bien précise, pour diviser la population. Parce que plus ils nous divisent, plus on s'affaiblit, et plus on s'affaiblit, plus ils se renforce. Ça c'est très simple. Et nous avec le parti, et avec la campagne Rosa, notre objectif c'est vraiment de proposer une plateforme, des outils qui vont permettre aux gens de se rencontrer pour s'organiser. On veut construire un mouvement qui est le plus large possible, qui est le plus mixte possible, pour que les gens puissent vraiment construire ensemble un rapport de force. C'est via ce rapport de force que la lutte va se mener contre le racisme, le sexisme, l'homophobie et le stéréotype. 1, 2, 3, 4! We don't need your money more! 5, 6, 7, 8! Organize and demonstrate! Nou, wij denken dat naast betogen, naast op straat komen, het heel belangrijk is om te organiseren. Van samen te komen als groep, een engagement op te nemen en te zeggen van kijk, wat kan ik doen ook om de maatschappij te veranderen. Omdat we leven in een maatschappij die overloopt van rijkdommen, van middelen, maar waar je ziet dat die 1% al die middelen naar zich toe trekt. En wij denken dat wij hebben de kracht van het getal, terwijl John en 1% heeft de kracht van het geld. En enkel moment door te organiseren als grote groep, kan je eigenlijk de kracht van het geld gaan doen.